Meneer de burgemeester, leden van het Schepencollege, leden van de vaderlandslievende verenigingen en iedereen hier aanwezig, welkom. We also welcome Major Reed Anson, Provost Marshal from the United States Army Garrison Benelux, Brussels. 11 november, de dag van de wapenstilstand, de dag waarop we het einde van beide wereldoorlogen herdenken. Oorlogen die ons land zo zwaar getroffen hebben. Het is ook de dag waarop we hulde brengen aan de vele slachtoffers, aan de vele soldaten en burgers die toen dapper gevochten hebben voor ons land. Aan de duizenden gesneuvelden, burgers, kinderen, vaders, moeders en zoveel anderen. Het is ook de dag waarop we hulde brengen aan de nog levende oud-strijders die ieder jaar met minder en minder zijn, maar ons toch blijvend zullen getuigen over het lijden in de oorlog. Al deze mensen zorgden ervoor dat deze toestanden tot het verleden behoren. Zij zorgden ervoor dat wij het nu goed hebben. Wij moeten de herinnering aan de gruwelen van de oorlog levendig houden. Dat zijn we aan al deze mensen verschuldigd. Maar laat ons ook vandaag ook eens stilstaan bij het verwoestende karakter van oorlog. De vele gewonden en gesneuvelden. De enorme schade die het aanricht, niet alleen aan de infrastructuur en de economie van een land, maar ook aan de levens van zij die achterblijven en die het trauma van de oorlog dienen te verwerken. Wij moeten ervoor zorgen dat we de boodschap aan onze jeugd doorgeven. Dat ook zij niet meer dezelfde fouten maken uit het verleden. En toch hebben sommigen het nog steeds niet begrepen. Jammer genoeg willen we blijkbaar niet leren uit het verleden. Oorlog, conflicten en onverdraagzaamheid zijn vandaag de dag immers nog steeds allemaal aanwezig. Oekraïne, Syrië, Irak en zoveel andere. Op ons allen rust de taak ervoor te zorgen dat onze kinderen, de wereldleiders van morgen, hun woord gebruiken om problemen op te lossen. Dat zij de wapens laten zwijgen om ervoor te zorgen dat iedereen kan leven in vrede. John Lennon heeft er ooit zelfs een liedje over gemaakt. Give peace a chance. Veterans Day, originally called Armistice Day, was originally designated as a day to celebrate the end of World War I. The First World War ended November 11, 1918. And the legislation that created Veterans Day was, and I quote, dedicated to the cause of world peace and to be hereafter celebrated and known as Armistice Day. Today we remember the brave soldiers who died in battle, fathers, mothers, sons and daughters who never returned home. Vandaag herdenken wij degenen die in beide wereldoorlogen ervoor zorgden dat ons land het onze bleef. Dat wij samen met onze dierbaren kunnen genieten van al het moois dat het leven te bieden heeft. Today we remember the resistance fighters and other civilians, men, women and even children by their silent secret work, even at risk of their own lives. Vandaag herdenken wij de ouderen, vrouwen en kinderen die lijdzaam moesten toezien hoe hun wereld aan flarden werd gereten. Today we remember the deportees who died in the Nazi death camps. Wapenstilstand mag niet vergeten worden. Deze dag herinnert ons aan de onmenselijke daden die in het verleden gesteld zijn. Wij moeten op 11 november blijven samenkomen om dit te herdenken, opdat het nooit meer opnieuw zou gebeuren. Nooit meer oorlog. Zolang jonge mensen de juiste lessen leren uit de geschiedenis, hebben soldaten niet voor niets gevochten en zijn mensen niet voor niets gestorven. Laat ons hen eren die gevochten
en gestorven zijn voor onze vrijheid. Let us honoring those who fought and died for our freedom. Beste aanwezigen, we gaan zo dadelijk over tot de bloemlegging. Mag ik jullie vragen om een moment van stilte in acht te nemen bij het spelen van de taps en de Amerikaanse hymne. Dear guests, now we have the wreath-laying ceremony. May I ask you to take a moment of silence when playing the taps and the American anthem. Voor de gemeente zal meneer Morris een bloemstuk leggen. De kinderen van de basisschool weer met hun zelfgemaakte koffiekrans. Voor onze vereniging en Jozak Brussels, Ronnie en Major Danson. Step forward please. Jim maakte deel uit van de crew die hier op 26 november 1944 met een poppenwerper is neergestort op de boerderij der Driehekken. Jim, geboren op 5 april 1921 te Missouri, was hier aanwezig met de inhuldiging van het monument in 2010. Jim, het gaat je goed op je laatste vlucht. This year, on June the 13th, Henry J. Latimore, one of the crew members of the bomber, passed away at the age of 94. We will now give Jim a last honor. We will never forget him.